Na de zomervakantie kan er weer zwier vrachtverkeer over de bregen bij Koolstertille. Na haast 2 jaar met verkeersregelinstallaties en gewichtsbeperkings je tak om weken de Schepper de Groen in. Net voor ten dadelijks voor een nieuwe bregen, maar wel richting een restaureren bregen die er weer een schoftje in omkent. We willen niet wachten tot de hele brug vervangen wordt. Hè. We gaan hem nu gewoon versterken, zodat alle beperkingen eraf gaan. En dat gaan we gaan hem ook zodanig versterken dat na 4 september alle beperkingen eraf gaan. Hoe lang kunnen bregen er dan weer zien om? Hoop je met die versterkingen? Nou, met deze versterking gaat hij in ieder geval weer volledig mee totdat de brug volledig vervangen wordt, wat in de verkenning zit. Het hele proces wordt het al een skoft, maar het plaatselijk belang van de Tille zorgt mij een smile richting de toekomst. Net je steende dat wachtje altijd lang wordt. Ja, zeker frustratie. Hè? Maar ja, wat moet je er aan doen? We kennen van alles willen, maar als er niks gebeurt, dan... Dus we zijn heel blij dat er nog wat gebeurt. En jouwt een gigantische overlast. Maar ja, we denken, ja, 2 weken, nou, het is te overleven, hopen we. Ja, intussen ben je haast 2 gewend met de beperkingen hierop lezen. Precies, en dan geven we erop vooruit, dan hebben we niet een bregen. Wanneer dat hier, ik zeg het verkeerd, dan kunnen de bregen, kunnen we gewoon terugrijden, zonder de stoplichten. Een gloednije oeververbinding is een soort van onderwijs, maar dat kan nog wel een skoft worden. Rijkswaterstaat had te jaren met verschillende partijen de Arnhem onderzoek dienen naar 4 verschillende opties. En uiteindelijk is de conclusie van het onderzoek dat een breg hier een geschikte oplossing is van 1,4 meter hoogte. Een beweegbare bregen. Maar besluitvorming hier kunnen we net plak vinden. Er worden eerst nog 2 ontwikkelingen wachten. Dat is onder andere de ontwikkeling voor het financiering van aquaduct. Dan zo'n aquaduct een heel mooi alternatief is op deze locatie. En daarnaast wordt er ook nog zien of een bregen van 9,1 meter een optie is. Maar dan moet de recreatieve vaarwijklasse onpast worden. Wanneer hoop je definitief een kar maken te hebben? En ja, kun je iets van een kostenplaatje al schetsen of is dat te betiet? En we hopen gewoon eind hier dat de besluitvorming plak vindt voor hier van deze alternatieven. En dat luidt uiteindelijk samen bij Rijkswaterstaat, het ministerie en bij de provincie en gemeente om daaruit te komen. Financieel is er nog net een soort uit te sissen, ontzavier dat een aquaduct een keer zo duur is als een bregen, maar dat het beheer en onderhoud dat weer compenseert. Eind dit jaar is er dus duidelijk of er een bregen of aquaduct bij de Tille komt.